De hele simmer had Omroep Friesland Radio verslagdingen vanaf Verskate campings. Maar we gaan veel meer west. Dus jouw die del en geniet je van de prachtige simmer die het we hebben. Als je alles erin timmert, heb je 100 van die haring nodig. 100? Oh, je zat mij er al op. Ik zei een pauze hoor, sorry. Mag ik Fries praten? Of Guido hier? Maar het zien hoe het er een waai gaat. Ja, mijn moeder die zit mooi daar op de grond. Hè. Die denkt ook van, het komt wel goed. Maar dit is niet mijn tent hoor. Mijn dochter die uit Amsterdam, die komt hier. Buiten het mooie hotel. Aha. Maar u bent er wel zo dat u helpt met het opzetten van een tent? Ja, ik ben een beetje de watergek, weet je. En meneer de Waard, Piet de Waard, die heeft een camping, had een camping, de Lepelaar op Noord-Holland. En daar hadden ze altijd last van wateroverlast, dat de mensen weer weggingen. En toen zegt hij van, ik wil een tent maken die eruit ziet als een Friese, nee, Noord-Hollandse stolpboerderij, als ik het goed zeg. En daar zit ook dit model een beetje. Als je goed die oude boerderij ziet in Noord-Holland, heeft ook een beetje die vorm. En deze tenten vinden het heerlijk als het stormt, want hoe harder het waait, dus dat vaster staan ze aan de grond. En maar u bent een groot fan van die tenten, maar ondertussen zit u zelf in een hotel. Ja, mooi hè? Ik was een vrouw. Film niet maar. Ik hou wat meer van de luxe. Met het hele jaar thuis en dan heb je alles bij de hand. En dan ga je op de camping en dan moet je naar het toilethok en dan moet je wassen. En je moet kastjes in elkaar zetten en dan, nee. Mijn hobby is het niet. Maar goed, man en kinderen houden allemaal van kamperen. En dan doe je als moeder wat, hè? Ja. Ga je mee? Ja. Waarom moet ik al die luxe hebben? En ook als je hier komt, moet je stroom, moet je kabel-tv, moet je wifi, moet je gas, moet je riool. Ja, dat heb ik thuis wel, dan hoef ik niet hier naartoe. Toch? Ja. Dat is een beetje onzin. Zo kijk ik er tegenaan. En tussendoor blijft mijn man volgende week lekker hier een weekje. Zo wat te worden, hè? En die gaat hier Zullen een we de weekje kamperen voording met doen? de kinderen. Aha. Dus dan kan, En dan ga ik lekker naar huis. dus dan kan hij zich uitleven? Dan kan hij zich uitleven en ik leef mij thuis uit. Leuk hè? Ja. Hier zo, vriend. Ja. Maar die Groningers zijn altijd zo nukkig en Nee jongen, ik ben stijf helemaal en- niet nukkig, jongen. Ja, ik ga geen rare opmerkingen maken nu over Friesland, want dan krijg ik mijn collega's. Alleen maar omdat jullie erbij staan. Waar moet die auto hier trouwens? Er was een keer een vriendinnetje van onze jongste dochter die kwam thuis en die zei... Carlijns Laat me niet moeder, alles vertellen, jongen. Carlijns moeder, wordt u nooit eens dood op van die man. Dus daarom is het heel lekker dat ik volgende week een weekje alleen ben. Ja, helemaal leuk. These will be the years. The sun hits like a bullet of fate, and then suddenly I'm wide awake. The fake bliss our apologies made was an enemy with no escape.
wij wilden graag een serie kijken, Netflix. Ja. En ik krijg de telefoon uit. En we hebben geen verbinding in onze caravan. Oh, Sta-caravan. staat u daar helemaal verderop? Nee, hij staat aan het einde rechts. Ah, oké. We hebben geen verbinding helaas, dus we dachten we gaan hier even zitten. In het bos Netflixen. Ja, nou ja, hadden we even zin in. Leuk. Absoluut. Ja, maar die stoor ik wel een beetje natuurlijk eigenlijk. Wat zeg je? Die stoor ik wel een beetje, denk ik. Of, Nee, we overleven het wel. Ja. We hebben nog een week. Hier. We hebben nog een hele week. We zijn hier vandaag aangekomen. Nou, ik ben een beetje aan het afkicken. Van de Netflix. Nee, of- zo erg is het niet. We hadden gewoon even... Nee, dat valt wel mee. Meiden zijn lekker bezig, dus Oh, we wilden gewoon even kijken. leuk. Wat voor serie? Grace en Frankie. Over 2 vrouwen van 70. En hun mannen zijn, blijken verliefd te zijn op elkaar. Dus ze gaan scheiden en het is erg humoristisch. Ja, nou ja, ik vond het wel erg Zij grappig. vertelt het er ook, dus wou me dat stukje even laten zien. Maar ja, dat gaat met horten en stoten. Dat lukt gewoon niet met die verbinding. Nee. Maar hier lukt het wel. Als Ja. we hier zitten. Maar we hadden ook al gelezen dat het, als je buiten het bereik van de router bent, dat hij het dan gewoon minder goed doet. Ja, Ja, het Dus zitten we hier. Wel gezellig, toch? Nou ja, ja het is vakantie. Alles Ja. kan. Niks moet, alles mag. absoluut. En waar komen jullie vandaan, als ik vragen mag? Groningen. Ja, ik officieel uit Leeuwarden, maar wij wonen in Groningen. Oké. En ik kom hieruit vanaf 1984. Nou, Elk jaar in de herfst met mijn ouders. En nu de afgelopen 3 jaar in de zomer met Linda en Kerstin. leuk. En Kerstin is de beste vriendin van mijn dochter, dus. Een groot feest. Ze zijn net weggegaan. Ze zijn, ja, ik denk ongeveer een half uurtje geleden zijn ze weggegaan. Ik was er vanmiddag geweest, ook omdat ze slechte wifi-ontvangst hadden. Ja? En er is inderdaad slechte ontvangst hier, dus ik kan er niet blij maken. Nee. Maar ja, nu, misschien wilt u het tegen zeggen. Ja, is goed. Gaan we doen. Oké. Ja. Oké. Top. Tot ziens. Even zien, verklussen ik nog dwalen, daar word ik die in had, dan mag ik even afvinken. Ja. Wat wie dit voor klus dan, die tv? En meneer heeft hier een tv-signaal. Dus heb ik even een keer een pijltje wordt. Dus in mijn eigen onderdeel in het hak, ik trek even die in. Niet meer in het gebouw, hè? Ik ben altijd met ballonsjes aan het knoeien bij het toiletgebouw. Hè? Oh ja? De hangjeugd. Ja. De kleine hangjeugd, ja. Mijn jongste dochter die woont in Texas, die studeert her. Ja. Nog een voort. Dat is een voort, ja. De meeste ouders toch uit eigen belang waar ze hun band thuis houden. Ja. Dat ga je ook helemaal niet. Nee. Nee, ik had nog een dochter die woont in Zuid-Korea. Merk je dat zij het mooi vinden van jou? Of, Ja, ik denk wel dat dat merk ik wel. Ja. Ik krijg wel de dankbaarheid krijg ik wel waarom, ja. Ja. Hoe dan? Ik kreeg laatst een kaart van mijn dochter. Weet je weer, zet ik weer de allerbeste heid van de wereld. Ja, dan niet gewoon Nederlands dan, maar... Nee, dat is echt heel mooi. Ja, als het goed is, er staat in de Bijbel dat je oogsten wat je zaait. Hè? Ja, ik denk wel dat we dat... Dat is ik geweldig dat mij toen als ouder. Ja. Wat? Dat je, als je investeert in je bent, dat ze er hartstikke dankbaar voor binnen dat je dat weer waarom krijgen. Ja. Ja, super is dat. Ik denk dat dat wel het meest waardevolle is, als een van de meest waardevolle dingen die je als ouder krijgt. En dat als je hier bent investeren en dat ze letten zo dankbaar binnen dat ik alles voor je oer ha. En net met het mat, of omdat ze het, maar gewoon uit dankbaarheid. Ja. Elke maandag is er bingo. Er is jongensbingo en meisjesbingo. Wat is dan het verschil tussen jongensbingo en meisjesbingo? Wat is het verschil? Op meisjesbingo zijn meisjes. En op jongensbingo zijn jongens. Dat is best wel logisch. En hebben jullie al het kattenkwaad uitgehaald? Zijn vader heeft het heel animatieteam in het water gegooid. Wat voor team? Het animatieteam.
mensen verliefd op elkaar? Haar kleinste zusje. Die heeft al verkering. En ik ook, maar ik had verkering. Ik had verkering. En toen? Relatiecamping. Nou, toen zei die, en dat meisje, dat vind ik best wel stom. Zegt ze, als mijn andere vriendje thuis het uitmaakt, dan ben ik haar vriendje. Dus zeg maar, ik ben tweede keus. En wat zei je toen? Nou, dan kun ik het ook net zo goed uitmaken. Toen heb je het uitgemaakt? Ja. Deed het ook pijn? Niet doen! Ja, dat is leuk! Maar niet te hard! Niet te hard! Oh, maar niet te hard! Ra, ra, ra. Dat is niet te hard! I've never been filmed before. No? Well, then it's about time. Clearly. I don't smoke in the tent. My partner's got asthma. Oh. So you have to be very considerate. Yes, I do. And I bring my own ashtray with me. That's your ashtray? That's my ashtray. I'm sure the people of Friesland would be very interested in my ashtray. Actually, they are. There's much, much more to do around here, I'm sure, than look at people smoking in ashtrays. No. Okay. Because you can sail and you can be on the water and you can do it, but people like to look at people. That's true, actually. Why is your hair a bit purple? I just wanted to do something different. I wanted to be a little bit more bold, I think. Ah. Yes. Why is that? Why not? I couldn't think of a reason not to, so I did anyway. Well, it makes you stand out. It does, yes. and I'm very much into contemporary art. So before we came over here, we went to the Tate Museum in London and saw Sonia Delaunay. She was an abstract artist, and she was very colourful, had lots and lots of colours. And it just struck me that that would be something interesting to do. So you got inspired by her? I was inspired by her, I was indeed. Dat was kort. Ja, er is iets fout. Oh. Maar hoe kom jij aan die boot? Dat heeft mijn vader gemaakt. Mooi. Ja. Dat doet hij het daarom niet, omdat je vader het gemaakt heeft. Kijk, als je nou ook vooruit wil, dan duurt het langer. Ja, het is wel leuk om dit te bouwen en dan rond te gaan varen. Je kan hier een beetje opschieten met de andere eenden? Die hebben er niet zo heel veel zin in. Oh. Nee. Dus die trappen er niet in? Die trappen er niet in, nee. Want jullie hebben het niet getroffen tot nu toe qua weer? Nee, maar we hebben een seizoenplaats, dus we staan hier het hele jaar. Dat is het voordeel, zeg maar. Wat is voor jullie de charme eraan? We houden van water. Oh ja. Ik kom uit Dwingelo. We hebben heel veel bossen. Maar ja, het blijkt toch dat onze voorkeur ligt meer bij het water. Ja.
Ja, die heet Herman. Waarom? Ja, waarom heet hij ook alweer Herman? Zomaar bedacht? Ja, dat hebben we eigenlijk zomaar bedacht. Ik weet eigenlijk niet waarom die Herman heette, maar een paar jaar geleden was hier een gans. En daar is eigenlijk het idee ontstaan. We hadden wat last van de gans en toen heeft Herman ervoor gezorgd dat de gans verdwenen is. Maar wat deed de gans? Ja, hij maakt een hoop lawaai, 's morgens vroeg. En als je op vakantie bent, dan heb je daar eigenlijk niet zoveel zin in. Nee. En enorme hopen stront. Dus dan kwamen we op een vrijdag hier aan en dan was het hele gras helemaal, ja, helemaal eronder gescheten. Dus enorm veel overlast hadden we dan. Maar we maaien het gras hier zelf, dus we doen hier zelf onze eigen tuin. En dan zijn we er ook zuinig op. Ja. En dan stuurde u Herman erbuiten? Ja, dan ging Herman, die moest dan even onze rust weer, weer terugvangen, zeg maar. Ik zal het eigenlijk nog met een worm proberen. En ik heb er nog maar één hoor. Oh. Dus ik ga eigenlijk nog een worm weer even proberen. En hier, wat leer ik dan? Ik kan dan zo'n liedje hieltje erop. En die heeft een hele snoer in het ijzerbrok. Dus ik heb een heel schoffertje zitten te pielen om de boel eruit te krijgen. Ik word van hier al 80 hier, joh. Nou, waar die jaren blond ben, dat weet ik net. Dat is altijd verschrikkelijkst. Hij komt niet op de televisie wel? Ja, helaas wel. Helaas wel? Nou, dat vind ik helemaal niet leuk. Nou, niet? Die man hoort niet op de televisie. Hij heeft helemaal gezien. Dat schrap je maar even, hoor. En bent te koop? Als ik gaat er een jonge vrouw met me van deur. Hoe moet het aan? Is jouw schuld? Nee, ze trouwens wat, dat weet ik zeker. Oh. Prachtig. Nou, ik vind maar niks. Nee, joh, kom er net op dan. Nee, gelukkig niet. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? Ga door! Gaan we door! Kom op, Geel, laat je niet kisten! Ga maar door! Huppa! Die kant op, ja! Laat hem ook even goed zo! Ja, goed de keeper! Ja, het is hier spannend hoor. Ja, goed zo! Jongen, de spanning is om te snijden met Geel hier ook. Kom op, Geel! Het gaat goed! Pak hem, die bal! Je bent er bijna schat van, hè? Ja, wij wel! Ja, we zijn de fanatiek aan de hel! Kom op, Quinty! Quinty! De bal erin, hè! Naar voren! Goed zo! Het lijkt wel, maar Quinty gaat opeens eens spelen. Ja, kom op, Quinty! Haal even die bal op! Goed zo, naar voren! Nee, pak hem, Quinty! Indy! Indy, pak hem! Toeteren! Ja, goed zo, Geil! Indy, pak hem die bal! Kom maar! Oh, wat een spanning hier ook! Kom op, Indy! Nou gaat Keintje meer. Ja! Goeie keeper! Goeie keeper! Alleen! Oh,
Goed zo! Ik ben erg schor. Maar als je hier elke avond 2 uur moet staan, ja, dan word je wel schor. Je staat hier elke avond? Ja, elke avond als er voetbal is, dan ben ik hier. Mijn kleinkind die staat hier. Oké. En die komt uit Utrecht, FC Utrecht. Maar je bent eigenlijk een voetbalvrouw? Ja, omdat mijn kleinkind voetbalt, hè. En dan word je wel voetbalvrouw. Geils, paas hem erin! Kom op! Paas hem erin, zou je dat nou? Ja, paas hem erin, dat zeggen wij altijd in Enkhuizen. Oh. Ik kom uit Enkhuizen. En dat is daar een voetbalterm. Ja, paas hem erin. Kom op, Geil! Oh, weer een doelpunt. Oh, weer een doelpunt. Geel wordt afgemaakt, hè? Ja, Geel wordt afgemaakt. Kom op, jongens! Kom op, Indy! Maar dat is uw vrouw. Ja. Ik ben gezegend mee, hè? Dus je bent Dat blij? is een cadeautje. Ik ben blij, ja hoor. Ja, maar je bent blij dat ze hier haar energie even kwijt kan? Ja, dat geldt vanavond weer. Kom op, Geil! Het is niet zo leuk. Ja, Geil! Ja, kom op! Ja, hey! En dan goed zo! Ga door! Ja, die rooie, die is wel zo. Kan hij niet even gaan koffie drinken en deze ook? Ja! Ja, heel mooi gedaan hoor. Ja. Kom op, Geel, ja! En nu erin, hè! Hoppakee! Die jongen die is goed. Ja, die rode. Ja! Ja! Hij was erin. Goed zo, hij was erin. Hey! Bravo! Helemaal goed. Jullie hebben goed gespeeld en eerlijk. En heel eerlijk gespeeld. Ja. En helpt het ook zijn moeder langs de lijn? Dat ze... Ja, zeg maar. Ja. Dat kwam weer goed weg. Ja. There's nothing gonna harm me, girl. With a mommy and a daddy standing by. Zocht ik morgen naar Omroep op een camping. Oh my god. Ik krijg dat ding net mijn nooit meer aan. Ga je dit ook filmen? Ik ben bezig, ja. Als mensen dan later die camera vinden, dan weten ze wat er met mij gebeurd is.